Het is tijd voor de sport, voor de wedstrijden uit het veldvoetbal. We beginnen in Heur, want Heur speelde tegen Ruiver. Een hele nipte overwinning hij Heur gebookt in de uitwedstrijd op Ruiver. En dat zullen ze goed aan het haaien hebben, want deze tegenstander verslijst natuurlijk niet zomaar. Ruiver is onberekenbaar. Het kan vrezen en het kan deuien dit seizoen, maar de ploeg heeft al sinds november niet meer gewonnen. Dat komt mede natuurlijk door de winterstop, maar toch zal de ploeg tegen Heur uit een angelveetje willen tappen. Echter is Heur in de eerste helft op voorsprong gekomen door een treffer van Timo Peters. En in de tweede helft is het ook vooral de toesploeg dat de aanval zoekt in die openingsfase. We zien opnieuw de aanval van Heur met een diepe bal en de combinaties. We zien dat de spelers van Heur elkaar eigenlijk bijna blind kunnen vinden. En dat levert kansen op. En deze bal gaat er niet in, maar tot verbazing van alles en iedereen op het sportpark heeft de scheidsrechter een overtreding gezien en ligt hij de bal op de stip. Een cadeautje zo ligt het en dus kan Kai van Herten er 2-0 van maken en dat uit het oog. Heur op een 2-0 voorsprong in die openingsfase van de tweede helft. En dan zijn de protesten nog wel door bij de Ruiver, maar die zijn zinloos. Want met een 2-0 voorsprong van Heur weten ze dat het een hele moeilijke middag wordt. Heur gaat dan door met aanvallen en combineren. En dan komt een overtreding. En dus opnieuw de vrije trap voor Heur op de rand van de 16. En dat is altijd gevaarlijk. Het shot. En de keeper lukt de bal los en dan wordt er binnen geschoten. En dan is het 3-0. Maar nee, zet de scheidsrechter. Er is boetespel geconstateerd op het moment dat de vrije trap genomen werd. En dus gaat deze treffer niet door. Aan de andere kant dan Ruiver. En dan gaat de keeper van Heur in de fout. En Ruud Segers zoekt dan de lege goal voor zich, maar hij krijgt de bal dan er toch niet in. Even later dan de corner van Ruiver. En dan komt de kopbal en de aansluitingstreffer. Het is Bram Litjes die de bal heeft binnengekupt. En Ruiver weer helemaal terug in de wedstrijd. De aansluitingstreffer, 2-1 op het scorebord. En ze hebben huis bij Ruiver. En nu weten ze, het zit er misschien wel in. Verre ingooi wordt verlengd. Komt het bij de 16 en de kans. En de 2-2 door Erkan Yaziki. Na 70 minuten spelen is alles weer gelijk. En dat zorgt er helemaal niet naar uit. Nadat Heur in die tweede helft van de penalty hij verzilvert. En een 2-0 voorsprong weggewerkt door de gasten. En dan staat het 2-2. Komt er nog een winnaar in Heur. Kan Ruiver de achterstand helemaal ombuigen. Dan moet het niet zo gaan. Bijna het eigen doelpunt. En uiteindelijk loopt het goed daar van Ruiver met de schrik vrij. We zitten in blessuretijd, dus Heur nog een keer in een corner mocht trappen. En de bal kan vrij weer ingekopt door Ben Barten. Die is helemaal met naar voren gelopen. Krijgt de bal op een kop en maakt hier de winnende treffer. Want hier gaat Ruiver niet meer van terugkomen. We zitten na 5 minuten in de blessuretijd als Heur toch nog er met de overwinning van doorgaat. 3-2 spectaculaire wedstrijd in Heur. En de 3 punten zijn opnieuw, net als in de herwedstrijd, voor Heur. De teleurstelling is vooral groot bij de Ruiver dat dit jaar nog niet gewonnen heeft en opnieuw tegen een nederlaag is aangelopen. Ondanks dat ze goed teruggekomen zijn in die tweede helft, kregen ze bij het scheiden van de markt toch nog de deksel op een naas.